Robert Klaassen, eindelijk weer eens een overwinning. De laatste was begin december tegen Jong AZ thuis. Nu win je hier met 3-1. Met jou in de basis. Ja, eerste competitiewedstrijd Cambuur uit in de basis gestart. Helaas toen ook verloren. En vorige week bijna de hele tweede helft gespeeld. En nu eindelijk weer eens van het begin in. En is het ook lekker als je een winnend afsluit. Zegt dat iets, dat je gespeeld hebt en dat de Graafschap wint? Ja, natuurlijk. Voor jezelf is het altijd lekker om te spelen. En dan om een winnend af te sluiten. En op deze manier denk ik dat het heel goed voelt. Ging ook best goed, toch? Tweede helft zeker? Ja, ik denk dat we vroeg op voorsprong kwamen. Verdiend ook. We waren heel rustig aan de bal allemaal. En de voetbal deed gewoon heel veel was uit. En dan kunnen we misschien nog uitlopen naar 1-4 en 1-5. Zij waren wel gevaarlijk in de eerste helft nadat jullie op 1-0 kwamen. Hè? Veel dreiging, aardige kansen. Ja, op een gegeven moment na de 1-0 hadden we een beetje de grip, of het grip waren een beetje kwijt. Maar ik denk dat we het na de 2-0 gewoon weer oppakten. Scoren ze wel de 2-1, maar daar scoren wij gelijk gelukkig weer de 3-1 uit. En dan is de tweede helft niks aan de hand. Maar jij maakt de 1-3. Ja. Koud in het veld, misschien wel de belangrijkste van de avond. Want kort daarvoor maakten zij de 1-2. Ja, precies. En je zag de laatste weken bij ons als we een goal tegenkregen dat gelijk iedereen de kopjes liet hangen en dacht van, dan gaan we weer. En vandaag scoorden we zo snel daarna dat het goede gevoel zeg maar, erin bleef. We hebben de wedstrijd eigenlijk zonder problemen uitgespeeld. Is het vervelend om hier te spelen? Want ook op de tribunes hangt er vaak een beetje een wat nare sfeer. Ja, in de wedstrijd zelf merk je het niet echt. Af en toe als het spel stil ligt, als de scheids fluit, dan hoor je wel wat. Maar als je het spel... Wat hoor je dan? Ja, gewoon je wordt uitgescholden, biertjes naar je hoofd, aanstekers op je hoofd. Maar ja, dat ben je gewend hier. Dus als je beter bent dan MVV, dan is het alleen maar lekker als ze zo gaan schreeuwen. Dan geeft het alleen maar meer power. En als je verliest is het misschien kut, maar nu voelt het alleen maar lekkerder. Weg naar boven weer ingezet door de Graafschap, denk je? Ja, ik denk dat dit ook in de periode een goede overwinning is. Goede uitslag met 3 goals. Dus dat is altijd lekker.